Visje, visje vangen. Kom op, waar blijven die visjes? Ik begin zoveel honger te krijgen. Visje, kom op, kom op, kom op. Hij moet naar beneden gaan. 1, 2, 3, ja nu. Ja, hou het, duidelijk. Bufferfish, ja, maar daar heb je helemaal niks aan. Wat moet... Ik ga dit gewoon aan iemand geven die ik niet mag. Ik ga terug naar het kamp, want... zonder eten kunnen we niks. Nou, ik ga wel eens kijken of iemand anders misschien wat eten heeft gevonden. Zo. Daar ben ik dan weer bij het kamp. Bij ons kleine, miserige kampje midden in de bossen. Gadverdamme. Hallo. Hebben jullie misschien wat eten? Mohammed Boy... Niemand? Mohammed Boy, jij toch wel? Nee. Nou, ik heb wel wat eten voor jou als je nodig hebt. Hier, kijk. Ik heb gewoon een lekker pufferfish. Hier. Hier, vangen. Oh. Sorry. Nou ja. Hey, wat? Wacht eens even. Sinds wanneer ben jij weer terug? Ben je net al teruggekomen toen ik aan het vissen was? Sinds wanneer ben je Ik kwam het dorpje tegen, dus ik denk, ik verblijf hier. Wow, ja, we waren je ineens kwijtgeraakt en je bent weer terug. Wat goed om je te zien en wat goed dat je niet bent teruggekeerd naar de stad. Of ben je er wel geweest? Want misschien weet je... Ja, nou nee. Ja, er is dus een hele hoop gebeurd daar. De orks zijn achter ons aan het komen. En we zijn aan het vluchten en hier zitten we dus al een tijdje veilig. Maar ons eten raakt dus op. Ik ben aan het vissen, maar ik vang gewoon niks. Alleen maar van die puffervisjes of van die... Ja, van die vieze visjes die jij gewoon allemaal niet kan eten. Giftige dingen. Heb jij misschien wat eten? Wel goud. Nou ja, daar heb ik niks aan. Ja, goud en diamonds. Daar hebben we toch allemaal niks aan. We moeten eten hebben. We moeten overleven. Er zijn als goed al een paar mensen op zoek naar eten. Bibi, heb jij nog wat eten hier in deze kist? Nee, ik voel me niet meer zo lekker. Nee. Nee, ik ook niet. Ik voel me helemaal niet meer goed. Wow, wow, wow! Pas nou op, jij! Ah, stom. Dom bewaker. Maar wel goed dat je weer beter bent, hoor. Ja, ik weet het niet. Misschien is het slim als we de groep gaan splitsen en op zoek gaan naar eten. Is dat een idee? Dat denk ik ook. Ik geef jullie gewoon mijn vishengel. Dan kunnen jullie aan het water gewoon naar eten zoeken. De helft van de groep. Dus ja, ik denk jullie allemaal. Alle meiden zo'n beetje. En It's a Bear als bewaker blijft erbij. En ik geef de hengel dus aan jou, Essie. Dan mag jij de hengel houden. En dan gaan jullie maar daar eten zoeken. Oh mijn god. Oh mijn god. Mensen zijn zo dom door het vuur te stellen. Oh jeetje. Het gaat helemaal fout, jongens. Nou, dan gaan jullie dus daar maar eten zoeken. Dan gaan wij de andere kant op. Wie gaat er met mij mee? Ik denk dat Bibi mee gaat. Misschien wil NL Banaan mee? Ja hoor. Ook een bewaker, dat is ook wel fijn. Mohammed Boy? Ja hoor. Oké, helemaal mooi. Dus dan gaan wij met z'n viertjes. Is dat een goed idee? Ja. Nou, is goed. En dan blijven Jules en Tico gewoon hier bij het dorpje. Ja, jullie houden het hier in de gaten. Ik vind het helemaal mooi. Nou, succes! Ik hoop dat jullie wat vinden. Oké, laten we wat eten zoeken. Oké, ik heb geen idee waar we moeten beginnen met zoeken, maar... Oké, ik kan nog even lopen. Ik krijg al wel heel erg veel honger. Hey, ik hoor een kip. Een kip! Hier een kip! Pak die kip! We hebben het vlees nodig. Mooi zo. Dat is al een stukje vlees, maar dat is niet genoeg voor de hele groep natuurlijk, voor de hele stad. Oké, laten we snel verder gaan. Hebben jullie hier in de buurt al wat dieren gezien of zo? Nee, niet echt. Ik ook niet. Hé, een kip? Ja, die gooide hij naar mij. Oh, okay. Ja. Hij is meteen nog gebraden door het vurende zwaard natuurlijk. Hé, een koe, pak die koe. En een schaap! Oh! Ja, mooi. Kijk, nog een stukje en nog een stukje. Kijk, nu hebben we voor 3 mannen hebben we al eten. Oh, dankjewel. Ik krijg het eten. Nou, hebben jullie ook wat honger? Dan kunnen we alvast wat eten. Ja, Bibi, je bent het kindje, dus... heb je al honger? Niks te eten. Nog niet. Mohammed Boy wel al? Nee. Oh, hier nog niet. Nou, dan neem ik al wel alvast wat. Oké, nou laten we snel verder gaan zoeken. Ik hoop wel dat we geen enge dingen tegenkomen. We zitten hier dus al een aantal weken. En we zijn de orks dus niet tegengekomen. Dus ze kunnen ons hier niet vinden midden in de bossen. Ik zie hier iets lopen trouwens. Ik zag een schaduw van iets hier op de berg. Wat was dat dan? Hallo? Oh, dit is Chakron, de ork! Pas op, niet erachteraan gaan. Schiet op hem. Nog een keer. Laat hem gaan.
Ze hebben ons nu gewoon gezien. Oh nee. Nee, dit is niet goed. Banaan, zeg er wat van. Ja, ik weet het niet. Nee, oké, okay, nee. Dat klopt. Oké, waar zijn we nu weer beland? Bij een klif. Laten we naar beneden springen. Misschien vinden we beneden wat meer eten. Oké, okay. Let's go. 3, 2, 1, go! Dit is een ork, nog eentje! Nee. Schiet erop. Oh, je hebt toch... Ze is al weg. Ik durf niet te springen. Oh, kom Bibi. Kom snel, voordat er straks weer zo'n ork is daar. We vangen je op. Naar water. Ja, het is inderdaad mijn water. Kom. Yes. Oké, mooi zo. We zijn hier bij... Wacht eens even. Wat is dit? Banaan, herken je dit? Die ken ik, ja. Ik heb hier een pijl van je. Oh. Dit is het portaal naar de robot en de professor. Ja. Dat is de ruimtewereld. Ja. Ruimtewereld? Moeten we daar doorheen gaan? Misschien moeten we daar juist wel een keer doorheen gaan. Pas op, Bibi, pas op. Maar misschien kunnen de orks daar juist niet komen. Of liepen ze daar nou net juist heen? Liepen net juist. Oh, nee. Nou ja, ik ben een beetje in paniek. De orks, Chalkron heeft ons net gezien. Die andere heeft ons net gezien. En nu weten ze dus dat wij hier zitten. Maar wacht eens even. Jorrit, hier in de buurt was toch een... Was toch iets waar we verbleven? Ik weet niet dat. Die koeienvrouw. De koeienvrouw? Boerderie, inderdaad! Boerderie! Ja, dat klopt. Ja. Maar hier ben je dus. Hier heb je gebleven toen je gewond raakte. Ja, dat klopt. Oké, ik denk dat we snel de rest moeten halen. En dat we dan naar de boerderie gaan, met z'n allen. Misschien kunnen we daar verblijven en daar even schuilen voor de orks. Hallo? Hebben jullie iets van eten gevonden? Niks? Helemaal niks? Oh nee. Oh, jij wel. Je hebt een visje gevangen met je vishengel. Wat mooi. 2 vissen zie ik. Oké, wie heeft er alvast wat honger? Jullie nu wel? Ik wel. Ik heb op zich nog wel eten nodig. Oké, hier heb jij een visje. En jij een visje. En misschien nog iemand. Een gebraden kippetje. Ik. Jij. Ik. Ja, ik geef het aan het meisje. Ja, maakt niet. Ik ben erop getraind. Oké. We hebben dus de boerderie gevonden. De boerderie zit super dichtbij zonder dat we dat wisten. We kunnen met z'n allen nu daar naartoe gaan. Dus let's go denk ik. Het wordt wel heel erg donker, dus ik neem dit lampje mee. Hoppakee. Het lampje hou ik vast. Nou, volg mij en dan gaan we dus naar de boerderie. De boerderij midden in de bossen. Waar volgens mij Luna zaten en een Anonymous Girl. Dat was haar dochtertje volgens mij. Ik hoop dat ze er zijn en ik hoop... Dat de orks dat nog steeds niet hebben gevonden, maar ik vrees van wel eigenlijk. Oké, hier kunnen we overheen. Dan hierdoor. Dan zie ik hier een brug. Ja, er is gewoon een brug over het water. Wat? Er is iets gebroken. Was het al? Ik heb geen idee. Wow! Pas op dat je er niet invalt. Oké, kom verder. We moeten ook goed oppassen dat we geen orks meer tegenkomen. Want dan hebben we ook een heel groot probleem. In het donker helemaal. Huh? Er staat hier een kist. Er staat hier een kist. Wat zou erin zitten? Oh, er zit niet veel bijzonders in. Zou dit van de orks zijn? Nee. Ik word helemaal paranoïde. Ik word helemaal gek. Ik denk dat alles van de orks is. Dat de orks alles hebben gedaan. Maar dat is niet zo, denk ik. Oké. Hier is de boerderie. Hallo? Is hier iemand? Boerderie? Mensen? Hey, Charlotte en Suzy? Wat doen jullie hier? Er gaat jou niks aan. Pardon? Ik ben de burgemeester nog steeds van jullie. Je moet niet denken dat we voor niets uit de stad zijn gegaan. Waren jullie uit de stad gegaan? Ja, volgens mij heb je ons niet gemist. Of toch wel? Nou, ik heb jullie niet nodig. Ik heb jullie niet meer gezien. Ja, dat. Wij zijn met z'n allen moesten we vluchten uit de stad. Omdat er allemaal dingetjes waren. En toen. Toen waren jullie er gewoon niet. Toen jullie nodig hadden, jullie magische dingen. Jullie zijn gewoon gevlucht naar hier? Waarom? Waar is Luna überhaupt? Waarom doen jullie ook zo raar? Ik snap er helemaal niks meer van. Luna. Waar is zij? Hey Luna. Hey! Hey! Wat goed om jou weer te zien! Vind je het ook goed om ons weer te zien?
Een Mohammed boy hebben we meegenomen. Die ons zo goed hebben verzorgd. Ja. Ja, goed hè, dat wij hier zijn. Ja. Ja. Ja, waar is je dochtertje? Is ze weer op zoek naar de koeien of zo? Want de koeien zijn weer weg. Jezus, jongen, het is altijd hetzelfde. Ze zijn dood. Dood? Wat is gebeurd met... Het eten is hier een beetje op. Hier ook al. We hebben nog wel genoeg. Ja. Maar ook voor ons allemaal? Voor de hele stadfamilie? Alsjeblieft. Laat jullie alsjeblieft wat hebben. Genoeg voor ons. Ik heb jullie wat geven. 5 potatoes en 55 carrots en 1 brood. Dat is precies genoeg voor ons allemaal. En dat is maar daarna hebben we niks ons meer. Eten. Maar ik gun het jullie wel. Wel? Oh, hey, ja. De heksen toch ook? Jullie? Nee, de heksen hebben een hele lade. Een hele lade? Maar geef dat dan aan ons. Wij hebben zoveel eten nodig. Wij zitten al een dag zonder eten of zo. We zoeken eten, maar we kunnen bijna niks vinden. De dieren ja, hier zijn... Die lade delen we met z'n vijf... Nee, vier. Wat? Vijf? Hé... Die zijn met z'n drieën en Anonymous Girl je dochtertje. Maar wie is de vijfde? Nou ja, maakt niet uit. Wij weten het niet meer. We zijn dus gevlucht uit onze stad omdat er orks zaten. We zagen ze hier net ook in de bossen lopen. Hebben jullie ze al ooit gezien? Orks, groene monsters? Groene daar wel is. Maar ik dacht Wat? Dat het gewoon een man was die zich een beetje gek aan het verkleden was. Zijn ze ooit in jullie dorpje geweest? Dat toch niet, hoop ik, hè? Nee. Nee? Nee. Oké, dan is het hier dus veilig. Mogen wij hier blijven? Al is het maar één nachtje. Alsjeblieft. Hier slapen we met z'n drieën. De heksen slapen hier. Wat? En hier is nog vrij. En bij de heksen zouden ook nog een paar kunnen slapen. Wacht eens even. Wat bedoel je met z'n drieën? Waar slaap je met z'n drieën? Wie is de drie? Heb je nog een dochtertje of zo? En mijn dochter en iemand anders. Oké. Okay. Nou, mogen we hier dus wel blijven slapen, al is het maar op de grond. Al is het naast je hondje. Je mag altijd naast mijn hondje. Oké, dat vind ik lief. Dankjewel. Mensen uit de stad, kom even hierheen. En Bibi en zo, en Banaan, ik moet jullie even spreken. Oké. We mogen hier dus blijven. De heksen... Doet super afstandelijk, super raar. En Luna verspreekt zich de hele tijd alsof er nog een persoon is. Nog iemand bij haar woont. Ik vertrouw het niet helemaal. Maar ik denk dat we hier voor één nachtje wel veilig zijn. Laten we gaan slapen. Wat denk jij dat er de volgende keer gaat gebeuren? Laat het weten in de reacties en laat een like achter voor meer.